Hier, ik heb er een. Hier hebben we een prachtige ezel, het is een boomezel of een Malayan. Een toestel dat uiterst geschikt is om zware boomstammen te verplaatsen zonder een geweldig grote laag. Het is eigenlijk een hefboom, een grote hefboom. Je kunt die over de boom zetten en het aanhechtingspunt kort bij de boom brengen, de ketting rond de boom gaan en dan kun je door die dessel of die dissel naar beneden te halen, heft je de boom. We gaan dat een keer doen. Dan rijden we de boomezel erover. Een beetje schatten dat je met die ketting in het midden komt, dus op het zwaartepunt van die boom. De ketting omhaken en een dissel omlaag. Dan gaan we die een keer met 4 man even opheffen. Dat zal de kop zijn. Nu 1, 2, 3. En daar gaan we. En het gaat rapper als met een boomezel. Nog eentje? Ja. 3, 2, 1. Mama zeg. Dat is wel zwaarder. Dat wil maar goed. Ja, dat is jong. Ja, dat is jong.